van het evangelie? Ook in woordenboeken staat de blijde boodschap. En het werkt nog steeds. Want God is niet veranderd. En sinds mijn 17e jaardag toen ik Jezus aannam, heb ik telkens kunnen getuigen van de genade en de liefde van de Heiland. Ik heb geweldige dingen gezien, geweldige bekeringen hebben me altijd aangegrepen. Bekeringen. Hoe kunnen we het evangelie in werking zien in ons hart? Want het evangelie doet wonderen, doet genezingen, doet bekeringen, doet herstel. Hoe kan je het zien in je leven? Het begint met door Jezus, de Heer. En voor u die hier is en die aan me luistert, die hem nog niet hebt aangenomen. Door Jezus aan te nemen als redder en Heer. Ik wil vandaag niet te lang spreken over Jesaja 61. Jesaja 61. Het evangelie. Het evangelie van geloof. Jesaja 61 spreekt over het evangelie. En het evangelie is goed nieuws, de blijde boodschap. Het is ook de woorden van de Heiland toen hij op aarde was. Het is ook het evangelie. De woorden van de Heiland. Vers 1 is een profetie over de Heiland. En de vervulling ervan lezen we in Lucas 4, vers 18. De geest des Heere is op mij. Op Jezus. En later gaan we zien ook op ons. Omdat de Heere mij gezalfd heeft. Hij heeft mij gezonden om een blijde boodschap te brengen aan ootmoedigen. Om te verkondigen, om te verbinden gebrokenen van hart. Om voor gevangenen vrijlating uit te roepen. En voor gebondenen opening der gevangenis. Om uit te roepen een jaar van welbehagen des Heren. En een dag der wrake van onze God. Om alle treurenden te troosten. Treurenden te troosten. Om over de treurenden van Sion te beschikken. De mensen in Israël. Als je dat woord in zijn tekst, in zijn verband leest, heeft te maken met de heerlijkheid dat over Israël gaat komen. En over Israël al gekomen is, maar nog, er komt een tijd dat de geweldige heerlijkheid komt. Even zien. Dat men hun geven hoofdsieraad in plaats van as. Vreugdeolie in plaats van een kwijnende geest.
En men zal hen noemen terebinten der gerechtigheid, een planting des Heren en tot verheerlijking. En zij zullen de overoude puinhopen herbouwen. De puinhopen van de voorgeslachten. Van vroeger. Herbouwen. En het verwoeste uit vroeger tijd doen herrijzen. En de steden vernieuwen die in puin liggen. Dat zijn profetische woorden over Israël. Geweldig zeg, geweldig. En we zien al om ons heen wat er gebeurt in dat deel van de wereld. Dank u, Jezus. Hier spreekt de geest des Heer is op mij. Het is staat voor het evangelie van Jezus Christus. En mij is een geweldige eer dat ik het evangelie van de Heer mag verkondigen. En ik heb besloten, zolang ik leef, zal ik mij daaraan vasthouden. Er gebeuren heel veel dingen om je heen dat men denkt, ja, waar is de Heer met zijn kracht? Maar één ding weten we, zijn evangelie is niet veranderd. Hij is dezelfde, ook nu in deze tijd. En daarom is het goed voor de gemeente. Voor allemaal die ook kijken naar livestream. Het is goed voor ons. Ja, die in de samenkomst niet kunnen komen. Zoals broeder Hugo en anderen. Zuster Haruku. Die kunnen in de samenkomst niet zijn. Maar wij allemaal ons openstellen voor het evangelie van Jezus. Zuster Convalius, zuster Vierek, en zuster Beulezon en haar zoon. En alle anderen die ook kijken naar livestream. Van vele plekken van deze wereld kijken mensen naar onze livestream. Dat u weet dat het evangelie is nog steeds levend en krachtig. En het evangelie wil goed nieuws brengen bij mensen. Daar de betekenis van het evangelie, ook in woordenboeken staat de blijde boodschap. En het werkt nog steeds. Want God is niet veranderd. En sinds mijn 17e jaardag toen ik Jezus aannam, heb ik telkens kunnen getuigen van de genade en de liefde van de Heiland. Ik heb geweldige dingen gezien, geweldige bekeringen hebben me altijd aangegrepen. Bekeringen. Want ieder mens die zich bekeert tot het geloof is heel bijzonder. Dat is een wonder van God. Maar ze hebben ook dat door het evangelie mensen worden getrokken uit de hand van de vijand. En geplant worden in het koninkrijk van God. Hoe kunnen we het evangelie in werking zien in ons hart? Want het evangelie doet wonderen. Doet genezingen. Doet bekeringen. Doet herstel. Hoe kan je het zien in je leven? Het begint met door Jezus, de Heer. En kijk, voor u die hier is en die naar me luistert, die hem nog niet hebt aangenomen. Door Jezus aan te nemen als redder en Heer. Doch alle die hem aangenomen hebben, heeft hij macht gegeven om kinderen Gods te worden. Zo begint het evangelie. Te werken in uw leven. En je moet je altijd openstellen dat het evangelie blijft werken in jouw leven. Dank u, Jezus. Door Jezus aan te nemen als redder en Heer. Door in hem te blijven geloven. Hem aangenomen, blijf in hem geloven. Zoals tante Shirley gedaan heeft. Ze bleef in hem geloven. Want als je boven 50 bent, ben je tante. Een ieder die in hem gelooft, of niet, gelovige. Blijf in hem geloven. Er staat, hij is gekomen, want al zo lief heeft God de wereld gehad. Opdat een ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat,
maar eeuwig leven hebben. En eeuwig leven begint op de dag dat u bekeerd bent. Dan begint uw eeuwig leven. Dank u, Jezus. Daarom zegt de Heer, wie in mij gelooft, zal leven. Ook al is hij gestorven. Het woord ook zegt, in dat leven, toen je nog niet dood was, leefde je al. Had je al eeuwig leven. Allen die hem aangenomen hebben. En dat geldt ook als je blijft geloven, volhard in uw geloof. Volharden, niet laten ontmoedigen, maar volharden in jouw geloof. En de Heer beschermt je door het evangelie. Op een krachtige wijze. Dank u, Jezus. Terwijl u het woord hoort, blijf in het hart belijden. Heer, ik geloof. Blijf in je hart belijden. Wat er ook in uw leven is, Heer, ik geloof. Zonder geloof in Gods woord en liefde zal niets kunnen gebeuren. Zonder geloof kan je God niet behagen. En geloof wil zeggen dat de Heer met je is. Al de dagen van je leven tot aan de voleinding der wereld. Dank u, Jezus. Ik heb het ervaren in mijn leven. Onlangs. Ik zei in de gemeente dat ik soms bang ben. En ik heb niet verteld waarom ik bang ben. Maar vandaag ga ik het u vertellen. Dan kunt u de hele wereld gaan bellen. Hoe het rijmt, ik ga u vertellen. Dan kunt u de hele wereld gaan bellen. En hoe ga je verder? Nee, ik ga niet verder. Ik ging naar Gambia met pastor Miguel van Zuidoost. We waren heel enthousiast om te gaan. Om daar die jonge gemeente te ontmoeten, om te gaan versterken in hun geloof. Ook om vrienden te ontmoeten. En een paar dagen maar zijn we gebleven in Gambia. En ik was zo enthousiast dat ik niet heb gekeken hoe het daar is. Met die muskieten enzovoort. Eén ding zou ik niet doen, ik zou geen malaria-tablet nemen. Heb ik een keer gedaan toen ik naar Senegal ging. En ik ben ziek geworden. Mijn hele gezicht zwol op door die tabletten. En toen ik ben gestopt, is mijn gezicht weer normaal geworden. Zou ik niet doen, maar ik zou wel date. Is dat ding date? Zou ik meenemen. En ik kwam daar, niets meegenomen. Met mijn korte mouw heb ik gelopen daar. Oké, wel een t-shirt, maar het was warm. En zaten we buiten, onder een dak, het was een beetje donker, met z'n tweeën, op een stoel. En toen zei pastor Miguel, vervelende muskieten, zoveel muskieten. En ik heb date over mijn lichaam gesmeerd, maar ze blijven komen. Ik was nog niet wakker. Ik bleef gewoon mijn leven. Ik dacht, wat scheelt hem? Ik had ook niets genomen. Oké. Ik ging naar de markt. En die markt daar, vol met vliegen, vol met toestanden. Ik ben vis gaan kijken, want ik hou van vis kijken. Ook als naar Suriname ga ik vis kijken. Niet kopen, want ik kan niet koken in Suriname. Ik blijf in een hotel. Overal mensen daar. Het is een ontzettend grote markt. Ik ben naar het museum geweest, heel donker. Ongelooflijk. Op straat geweest, mensen op straat. Ik liep gewoon met iedereen, groeten, praten, niks aan de hand. Ik denk, nu kom ik terug uit Nederland. Ik denk, ga de gemeente vertellen hoe het geweest is. Een dag erna belde ik op naar Senegal. En mijn gastheer zei me, mijn hele gezin
ligt ziek thuis. Met malaria. Ik schrok. Ik werd bang. Ik ben gaan googlen. En ik zag dat Gambia is een van de landen waar de meeste malaria-muskieten zijn. En ze hebben gezegd, in Gambia, de kans dat je malaria krijgt is heel groot. Nou, ik heb mijn vrouw niks gezegd. Maar bidden. Toen was ik bang. Ik bad, maar ik was bang. Ik weet niet van u, dat je soms bidt en toch bang bent. Ik was bang. Ik denk, moet ik naar Gambia gaan om dood te gaan? Maar malaria-muskiet is een vreselijk ding. En ze zeiden, die 14 dagen voor je gaat werken. Ik heb 14 dagen gevoeld, thermometer, toestand enzovoort. En na 14 dagen begon ik weer te leven. Maar ik heb nooit 1 dag last gehad. En toen sprak de Heer tot mij. Als je doet aan wereldevangelisatie, Mattheüs 28, zie ik ben met je. Al de dagen van je leven. Ik ben met je. Die tekst staat erbij. Als je doet aan wereldevangelisatie, ik zal je niet verlaten, ik ben met je. En tot vandaag, kijk me. Ik ben gezonder dan ooit. Ik ben veel leven dan ooit. Ik werk meer uren per dag dan ooit. Ik werk de hele dag met de dingen van de Heer bezig. Enzovoort. En de Heer geeft mij inzicht en genade. En ik voel mij jonger dan ooit. En zeg Evelien, de Bijbel klopt. In hoge ouderdom gaan zij fris en groen zijn. Amen. Dank u. Het is de evangelie. Het is het evangelie van Christus. Het is de genade van de Heer. De Heer is bijzonder of niet? Dank u, Jezus. En dat is de zending van de Heer. Dat hij gekomen is om het evangelie te brengen. Nu ben ik niet meer bang. Oké. Ik mag blijven leven. Dank u, Jezus. Dus ik denk, Heer, we gaan naar de 100. Amen. De liefde van de Vader. Het evangelie van Jezus Christus is heel bijzonder. Is krachtig. En de Heer staat achter zijn woord. Ja, wel, hij mij zoveel keren beschermd. Dat weet, zoveel ontelbare keren beschermd. Wanneer de vijand mij wilde van kant maken en dingen wilde doen in mijn leven, die mij beschermt. Hij moet daar in Gambia, heeft mij beschermd. Door zijn genade en door zijn liefde. En de zending van de Heer, de liefde van God, is heel bijzonder. Is bijzonder. Om een blijde boodschap te brengen. Zie je, hij is gezalfd. En God heeft ons ook gezalfd. De Bijbel zegt in de Bijbel, die zalving is op jou. En je weet dat je gezalfd bent. Je weet het ook zeker, ik ben gezalfd. Oké. Zet de Heer in zijn woord. Even kijken, hier heb ik het, ja. Oké. Je weet, je bent gezalfd. Oh, ik heb het niet. Zie daarbij toe. Want wie het leven lief heeft, enzovoort. Waar staat het weer? Bij die zalving. Heb ik het niet opgeschreven zeker. Maar de Bijbeltekst zegt, gij weet. Je weet dat je gezalfd bent. Dat je je zalving ontvangen hebt. En de Heer zegt in zijn woord, om een blijde boodschap te brengen. Dat is de prediking van het evangelie. Dank u, Jezus. Daar ben ik mee begonnen. Toen de zalving van God over mij kwam. Ik zal nooit vergeten hoe de Heer mij aangeraakt heeft. Toen het eerste jaar van mijn bekering voor de doop in de Heilige Geest gebeden werd. Maar voor de voorgangerbad heb ik gebeden.
Ik heb gevast. Hele week gevast. Dagen gevast. Uren gebeden. Soms 4 uren per dag gebeden. Om de zalving te ontvangen. Ik zeg, Heer, als ik in uw woord lees hoe krachtig uw zalving werkt, dan wil ik het ook hebben in mijn leven. Dat uw heiland over mij komt door uw Heilige Geest en mij aanraakt. En dit heeft het gedaan. En mijn eerste ervaring was van de zalving van de Heilige Geest. Was niet te spreken in tongen. Ik sprak 2 woorden. 2 woorden. Rare woorden. Maar het was mijn diepe verlangen in mijn hart. Om het evangelie van de Heer te brengen. En ik had geen podium in de kerk. Ik had een podium op straat. Ik ging op kisten staan en prediken. Ik ging huis aan huis evangeliseren. Ik ging op de hoeken van de stad, op de afdakking van de Chinees, ging ik staan om voor jonge mannen te getuigen. Die diep gezonken waren. Om de blijde boodschap te brengen aan ootmoedigen. En de Heer ook genezen. Hij zegt om verbrokenen van hart te genezen door zijn liefde en genade. Dank u, Jezus, om te verbinden, genezen, verbrokenen van hart, te troosten, hen wie hart gebroken is, door ellendige dingen die gebeurd zijn. Misschien hartzeer, misschien heeft uw vriend of vriendin u gelaten en uw hart is gebroken. Om te verbinden, verbrokenen van hart. Daarvoor is de zalving. En het maakt niet uit hoe je zich voelt. Pijn hebt door dingen die gebeurd zijn. Pijn hebt om uw gezin enzovoort. De Heer, Hij is om te herstellen. Om te genezen. Verbinden is genezen. Verbinden is troosten. Om gevangenen vrijlating te verkondigen. Mensen zijn zo gevangen aan heel wat zaken. Aan vrees. Aan angst. Aan alcohol. Aan nicotine. Sommigen worden zelf gechanteerd. Hoort u dat? Enzovoort. Oké. Aan drugs. Om gevangenen uit de gevangenis te halen. Sommigen wonen in zichzelf. Iedereen woont in zichzelf en is als een gevangene. Je voelt je niet gelukkig in je lichaam. Je bent niet blij met jezelf. Is het weer een nieuwe dag? Moet ik weer opstaan? Oh, alweer problemen. Je bent een gevangene van jezelf. Maar de Heer zegt, het evangelie om gevangenen vrijlating te brengen. Bent u verslaafd aan drugs? Er zijn hier enkele die drugs gebruiken. En je denkt, ik gebruik niet veel. Marijuana gebruik ik. Maar zo begint het vaak. Het wordt erger. Ik heb mensen onder mijn bediening gehad die aan heroïne verslaafd waren. Maar het evangelie heeft kracht om te bevrijden. Door zijn genade en door zijn liefde. Ik heb mensen in de kerk zwaar aan de drugs gezien. Die door gebed, zijn ze van vrij geworden. Door de kracht van het evangelie. En natuurlijk als mensen bij mij komen met drugs, ik zal ze steeds verwijzen naar een instelling. Om af te kicken en noem maar op. Maar ik heb mensen ook gehad. Door de kracht van het evangelie zijn zij vrij geworden. Om gevangenen vrijlating uit te roepen. Komt door de zalving die op ons is. Christus betekent gezalfde. Jezus is de gezalfde. Maar door de doop in de Heilige Geest heeft hij ons ook gezalfd. Door zijn genade en liefde. Neem dat niet licht.
Er is geweldige kracht daarin verscholen. In de zalving van de Heilige Geest. Om ons te verlossen van zoveel dingen. Hij geeft gebondene opening der gevangenis. Je bent gebonden aan afgoderij. Hoeveel mensen laten afgoderij. En wanneer hun nood niet wordt opgelost, denken ze, laat me toch gaan. Toch gaan, stiekem gaan. Naar een bonumang, naar een magnetiseur, naar een handlezer. Laat me toch mijn horoscoop gaan lezen. Mensen gaan toch weer naar afgoderij. Omdat ze denken, er komt toch geen uitkomst in mijn probleem. Maar als u komt tot Jezus, hoe lang u moet wachten, blijf volharden in uw geloof. Heeft tante Shirley niet getuigd dat ze 4 jaren lang heeft ze gesukkeld tot de Heere ingreep? Ze is niet naar een bonumang gegaan. Oké. Of naar een bonuvrouw, want die zijn de meerderheid. Vroeger waren er meer bonumangs, nu zijn meer bonuvrouwen. Oké. Nee, ze blijft volharden. Gebleven in het geloof in onze heiland. Gebonden in. Opening der gevangenis. Dat is niet maar vrijlating, maar hij opent de gevangenisdeuren. Je bent gevangen aan occulte. Aan onreinheden. Gevangen aan pornografie. Het is vreselijk. Pornografie is zo erg. Als je eenmaal begint, je blijft erin. Is een van de dingen waarvoor God mij beschermd heeft. Had ik nooit enig verlangen gehad om naar porno te kijken. Waardoor in mijn geest was er geen strijd daartegen. Is er nooit geweest. Oké? Maar als je gevangen bent gevangen bent, is er vrijlating. Door die zalving. Die zalving verbreekt heel veel zaken. Verlos mensen van zoveel dingen. Om gebondenen, aan waar je ook gebonden bent. Om je uit de gevangenis te halen. En je nieuw leven te geven. Om treurenden te troosten. Om treurenden te troosten. Ik heb steeds troost nodig. Als met een gelovige iets gebeurt, heb ik troost nodig. Er is een zus van mij, jongere zus, in de 40, een paar jaar overleden. Ik heb veel voor haar gebeden. En veel hebben ook mee gebeden. Maar ze is niet genezen. Ze is overleden. Is een van de dingen die ik niet begrijp. Ik denk als ik in de hemel ben, zal ik onze lieve Heer vragen wat er aan de hand was, Heer. Maar nog steeds treur ik. Heb ik verdriet om. Nog steeds leg ik mijn hand op de tafel. Heer, hoe kon dat? Dat ik zo iemand heb verloren aan de eeuwigheid. Zo jong. Dat verdriet en dat troost.